Oh, Peterke. Ja, water en lucht. Dichter bij het water. Hadden we de rivier niet, we zouden niet verder komen. We trekken grote handen aan en drinken het water als leeftocht. Peddelen op de stroom tussen begroeide oever en rietkraag. Onder wolken die ons voortblazen richting monding en meer. Niet de grond onder de voeten, maar dobberen in de deining. Het ritme van de golven voelen en niet weten waar we landen. Het hoofd buiten boord gestoken. Eén hand hoog in de lucht om een subtje wind te voelen. In onze ogen al de open zee. Vooruitgang. Even voor de kenners. Een 100 jaar geleden was Johnny Wijsmuller de eerste die onder de minuut dook met de 100 meter vrijslag. Vooruitgang. Wat we van de wereld willen zien. 100 meter water scheppen onder de minuut als van Tarzan, want één moet toch de eerste zijn. Dat het na 100 jaar in minder tijd is niet een godswonder, maar groei. Een eeuw graven naar steeds sneller en slagen maken voor de winst. Alsof er geen grens is aan wat we onszelf en de wereld aandoen. Uitputting komt met de dag dichterbij. Het water staat hoger dan de lippen. De blik vertroebeld door een vuile oceaan. Hoe hard en snel nog onze beste benen. Geen zeef in de vingers van welke hand dan ook om het zuiver en schoon te houden. Dat vooruitgang behelpen blijft. Werk aan een wereld die er niet om ligt. Om ligt aan veranderingen stem geven. Zwemmen in een zee van tijd en taal. Het was voorjaar. Poëzie kleeft aan. Poëzie zwermt bij ons binnen als moeder zwaan in het voorjaar met 8 pullen op haar rug. Koud uit het ei kijken ze nieuwsgierig rond en denken dat het om niets anders draait dan spartelend de wereld veroveren. Niemand durft ze ongelijk geven als vader met klapperende vleugels het pad naar het riet bewaakt. Voor het eerst in vervoering te water. Hoe spetterend en groots wil je het hebben in de plas die je podium is. Geen nerveus gedreutel of plankenkoorts. Zie ons hier eens drijven en hoor onze roep. Als een kreet opgetild in de eeuwigheid. En dan sluit ik af met een gedicht, een eerbetoon aan Remco Kampert. Vader. Mijn vader is al jaren dood, dus schiep ik langzaam een nieuwe. Eén die nog eens vertelt van hoe het was en wat er toen te koop was. In het oude woonhuis in de straat met bruinkoolwagens die de muren deden scheuren. De ronde gispenlamp viel nog bijna op je hoofd. Naar wie je kan luisteren, naar wat er allemaal niet gebeurt. Kleine rampen, het stille leven, afgewisseld met muziek zoals op sombere zondagen de bel canto klonk uit het radiodistributieapparaat. Ik leerde dat er zoiets als opera was, wij wisten nog niet van jazz. Die mij aan zijn hand meevoert op stap door de grote stad, door de straten, de pleinen over, de tramhaltes en met me stilstaat bij statige huizen waarin gewone mensen wonen die hij al jaren kent. Soms mag ik zelfs in zijn schoenen lopen. Die mij uitlegt hoe alles in elkaar zit. De wereld en de regen, de oorlog en de dromen en de liefde natuurlijk. En de geheimen van de taal. Die als hij reist altijd naar mij blijft schrijven. Vanuit de hotels en verre theaters. Vanuit de plekken die hij bezoekt. De zegels bewaar ik in mijn album. De brieven. De berichten in de brandkast van mijn hoofd. Dank u wel.